In het jaar 881 zaaien de vikingen dood en verderf in het gebied tussen de Maas en de Rijn. Hun thuisbasis is het mysterieuze Askloa. Niet ver daar vandaan werd nog niet zo lang geleden een heel speciale vondst gedaan. Dit is gevonden in de Maas, bij Wessem in de buurt van Asselt. Hij ziet er heel mooi uit, alleen de punt ziet er heel kwetsbaar uit. Ja, zo ziet eeuwenlang roest verzamelen eruit. Nou heeft duizendje onder water gelegen, maar ooit was dit een prachtig vikingzwaard. Middels moderne technieken kan er een reconstructie van het zwaard worden gemaakt. Precies zoals het er 1000 jaar geleden moet hebben uitgezien. Zoals je kunt zien is dit de scan van het zwaard. Deze kun je zo niet uitprinten. Daarom hebben wij een basismodel gemaakt. En vervolgens door middel van digitaal sculpting technieken hebben we alle versieringen toegevoegd. Maar hoe weten jullie nou zeker dat dit wel een vikingzwaard is? Nou, er waren natuurlijk meer zwaarden in die tijd, maar de versieringen op dit zwaard zijn echt typisch Noord-Europees. Je ziet hier aan de versiering op de pommel dat het zwaard van oorsprong uit Zuid-Engeland of Scandinavië moet komen. De vikingen versierden hun wapens, sieraden en huizen met afbeeldingen van planten, bloemen en dieren. Maar is er dan ook iets bekend over de eigenaar van het zwaard? Nee, dat weten we niet. In ieder geval, het was een rijke viking, gezien rijke versieringen op het zwaard. En hoe is het in de Maas terechtgekomen? Ja, dat is nog een groter mysterie, want is het erin gevallen? Is iemand gewond geraakt? Is het geofferd in de Maas? We weten het niet. Misschien behoort het zwaard dus wel toe aan een van de hoofdmannen van het vikingleger uit Asselt. Siegfried of Godfried. Zou een van hun zwaarden op de bodem van de Maas zijn terechtgekomen? Dit is hem. Ik zou echt wel eens willen weten hoe het is om gewoon een dag een viking te zijn. Kan ik voor je regelen. Nu stoppelberg hier. Eindelijk. Eindelijk. Na al die jaren. Ja, 3, 2, 1, ja!